Schaatsers drinken niet heel vaak champagne, maar zondag was er alle reden voor Hein Otterspeer uit Gouda en zijn ploeggenoot Michel Mulder om het glas te heffen. Otterspeer werd namelijk derde op het WK Sprint in Salt Lake City en Mulder pakte daar zelfs de wereldtitel. Dinsdagochtend met een schorre stem en een lange reis in de benen en een flinke jetlag kwam de ploeg aan in Schiphol. Be home, fellas.